Je had misschien zelfs wel eens meemaken. Je bent op snijdenmiddag lekker aan het fietsen en dan... Dankjewel. Een hutfietser van achteren die tromt beneden gaat op het krappe fietspad. Vervelend voor beide partijen. En vooral gevaarlijk. Daarom een proef. Fiets je harder dan 30 km/h, dan moet je op autodiek. Waar fietspaden, tot nu toe fietst elke fietser daarop. Maar nogmaals, omdat die fietsers steeds sneller worden, althans een deel daarvan, is het de vraag of dat handig is, die hele snelle en die hele langzame met elkaar te mengen. Nou, dan is die enige optie van hel je de snelle erbij, door ze op een rijbaan. Dan moet ze zich mengen met het autoverkeer. Maar ja, het eerste stukje is je 50, het wordt straks 30, dat correspondeert wel met elkaar. Het idee voor de proef komt van NHL-student Jeffrey Perenboom. Hij is zelfs ook fanatiek hutfietser en weet spietig nou maar al te goed wat de gevolgen wezen kunnen van de grote tempoverschillen. Ik heb vorig jaar zelf een ongeluk gehad op de racefiets. Ik was aan het trainen richting Halm, ik woon zelf in Stiens. En er kwam een meisje van de andere kant en die was met haar mobiel aan het spelen. En die zwenkte wat uit en daar fietste ik frontaal bij op. En dan moet je een afstudeerproject bedenken en jij linkte dat meteen aan het ongeluk? Ja, kijk, ik vond het een leuk idee om mijn hobby, het fietsen, samen te voegen met mijn opleiding rechten. En zo ben ik eigenlijk bij de Fietsenbond terechtgekomen. Perenboom zal de komende 2 weken maar onder andere een telkost en een lasergun bijhouden hoe hut dat de fietsers gaan en hoe vallen van hen uiteindelijk de autodiek op gaan. Daarna wordt zien dat hutfietsers op het diek een veiliger alternatief is. De hutfietsers zult in alle gevallen wel zitten. Ik vind dit een gigantisch mooie oplossing. In België werkt het al, maar grote groepen. Ik de grote dik op en dat maken ze eigenlijk in Nederland. Ik dan. Ik hoop dat ik mijn onderzoek ook voor kan leggen aan het ministerie. En mijn ultieme doel is om de wetten aan te passen. Als het mogelijk is, uiteraard. Dat snelle fietsers op de rijbaan mogen? Dat snelle fietsen op de rijbaan mogen, zeker. Ja. En dat er dus een maximumsnelheid geldt op het fietspad.